zo'n nummer gedaan, pauze man. Kijk, ik heb ook mijn kind zijn brein afgevat. Nou, ik heb mijn nummer volledig geslaat man. Zien ze nou. Ik weet niet wat de nummer gaat nou aankappen of wat de nummer gaat nou palisa. Op mij, hij is toch aan niet meer bro. Mijn nummers man, ik breng versteken man. En ik wou voor jou om te versteken, die zo'n nummer mijn bro. Zien ze. Ja, maar ik noem ik zo was met die nummer. Zeg ik dat, ik niet zo zien, maar zeg klappen. Het is bracelet gesteld, hij wacht je la voor. Host, dood. Kijk net, het is een gamma. Nou kijk, het zijn maar samen, nummer gedaan, man. Ons moet nog uitgaan met broers, met een weekje uit met broer. Want die mannen wachten ons baanslijn bij te kan, hoe nou gemaakt. Hoe gemaakt is maak aan, is wijsjes gaan nou. Ja, ons. Oh, hij zie je zijn, hè? Hij zei ja. Hij klapt nog eens voor de ei. Oh, hier kom je. Is jij einde? Sulit ya. Sino ni Wallen? Oh ya, hasta na brusa, hasta na brusa. Ons dala. Dala ya. Ons is wakker, ik is kangaga met broesjes achter maar dala salut, maar stala ze moet wappen. Van 8 zalen, denk die schrappen. Zij skak na voor mij, ze moet bega. Drive by, die jongens gaat tela. Alle maak vol bij mij, bela. Net nog maar die jongens vind ik. Wat zijn nog maar wat zijn cosa bella, wat ik ze